Welkom terug, tijd voor Zeeland de Week. Ons weekoverzicht van dag tot dag. De gevolgen van vogelgriep zijn dit jaar opnieuw groot in Zeeland. Waar vorig jaar de grote sterns hard werden getroffen, merken natuurbeschermers nu dat vooral kokmeeuwen en zwartkopmeeuwen ziek worden en doodgaan aan de vogelgriep. Al zijn er nu wel meer maatregelen dan vorig jaar om het virus in te dammen. Dit zijn André Hannewijk en Vincent Hoed van Staatsbosbeheer. Iedere woensdag ruimen ze hier in de Outrichepolder bij Westdorpen de dode vogels. Dat doen ze ook in andere gebieden in Zeeland. De sterfte onder vogels is ook dit jaar groot. In het begin was er wel tientallen per week. Ze broeden hier natuurlijk, dus ze hebben eieren, er komen jongen uit. En we zien nu dat de jongen met name het slachtoffer worden en dat de adulte beesten het redelijk overleven nu. Nu de vogelgriep een virus lijkt te worden dat blijft, gaat er voor natuurbeschermers veel tijd zitten in het ruimen van de vogels. Het verwerken ook van de gegevens, afvoeren van die dieren, mensen instrueren, samen op pad. Dat kost toch 2 mensen, in dit geval de tijd. Dus zo'n 5 tot 10% kun je wel rekenen. Wekelijks ziet boswachter Hannewijk wat het virus doet met de kustvogels in Zeeland. Dat gaat een natuurliefhebber niet in de koude kleren zitten. Nou, dat heeft best wel impact, want je legt een heel mooi gebied aan met provinciegeld. Je maakt alles optimaal, dus je denkt van nou, dit jaar gaan we scoren met die kustbroedvogels, want die staan best wel onder druk en dat zijn toch kenmerkende soorten voor Zeeland. Maar dan blijkt dat zo'n griepvirus eroverheen gaat, ja, en dan gaat het hard natuurlijk. Vorig jaar was het de grote stern en dit jaar is het de kokmeeuw. Ja, wat zal het volgend jaar wezen, dus je houdt die hard vast. Op de N62 bij Westdorpen is maandagmorgen een 55-jarige man uit Hoek om het leven gekomen. Hij liep op de weg en werd aangereden door een vrachtwagen. Niet duidelijk was waarom de man daar liep, terwijl het verkeer met 100 km per uur voorbij raast. Kunstmestfabriek Yara en chemiebedrijf Dow hebben nog steeds geen definitieve klimaatafspraken gemaakt met het kabinet. Ook bij 18 andere grote CO2-vervuilers in het land ontbreken die nog, meldt nu.nl. Over 7 jaar moet de uitstoot van die grote bedrijven flink omlaag zijn gebracht. Dow had beloofd de plannen klaar te hebben in juni, Yara al in maart. En dat is dus voor allebei niet gelukt. Al jaren is er gedoe over het fietspad tussen Burghaamstede en Renesse. Flinke gaten in het wegdek, Staatsbosbeheer dat zonder overleg het fietspad afsloot. En na vele boze reacties dan toch weer opende. Maar nu, een jaar later, lijkt er dan eindelijk een oplossing voor deze fietspadgate. Nu is het zorg van hoe gaan we dat dan oplossen met elkaar in de toekomst dat het pad altijd open blijft. En die afspraak hebben we in ieder geval echt met elkaar gemaakt. Het pad gaat niet meer dicht. Ja, een fietspadgate mocht je het wel noemen. Nadat vorig jaar Staatsbosbeheer dit pad op slot gooide omdat er gaten waren ontstaan. Simpelweg was het te gevaarlijk geworden. Maar het leidde tot woedende reacties van inwoners en ondernemers in zowel Renesse als Haamstede. Want dit pad is het enige fietspad tussen beide dorpen. Hoewel het pad na alle commotie weer open ging, blijven de gaten komen. Dit is een van de gaten die nu weer aan het ontstaan is. Het is nog geen gevuld pad. Als ik even hier graaf, kom je op het zand. Maar als je ziet hoe dun het pad hier is, zonder fundering eronder, hier zand, dan kan je al zien dat dat niet lang stand houdt. En dat is het probleem. Er ligt geen fundering onder het fietspad. Maar nu de handen ineengeslagen zijn, kan er gewerkt worden aan een oplossing. Dat betekent dus dat we 3 scenario's hebben. Dus in de beton leggen of een halve harding. Of nog dit echt weer zo in oorspronkelijke staat brengen. Maar dan wel met een meerjarige onderhoudsbudget erbij. Want ja, anders dan zijn we over 3-4 jaar weer op hetzelfde punt. En dat willen we nou juist voorkomen. En het liefst dus met fundering. Zij blij, hij blij, maar vooral de gebruiker blij. Ja, natuurlijk moet er gewoon een goede fietspad liggen. Dat doen ze in Walcheren ook. Hè? En hier zijn ook veel toeristen, dus moet je echt voor de fietsers zorgen. En met de scootmobiel is het ook wel fijn, denk ik, als het weer egaal is. Ja. En dan weer genieten van het uitzicht. Ja, het is hier prachtig om te rijden natuurlijk. Echt heel mooi. En de vraag is dan natuurlijk, wie gaat het betalen? Ja, dat zeker, want wij hebben voor natuurbeheer wel wat inkomsten als het gaat voor recreatief medegebruik en beleving. Maar dat is minimaal, dan kunnen we 1 keer op een jaar een kant van het pad mee maaien. Dus we moeten het echt wel vanuit andere
inkomstenbronnen gaan krijgen. Er zijn gewoon toezeggingen gedaan door zowel provincie, Staatsbosbeheer als gemeente om daarin mee te gaan denken. En daar heb ik alle vertrouwen in. Maar daar heeft nog niemand met de portefeuille gewapperd. Nee, dat moet je ook niet te snel doen. Hè. Dan moet je ook goede afspraken met elkaar maken voor de toekomst. En dat is eigenlijk in het verleden niet gebeurd. En daarom sta je hier. Maar het vertrouwen is er nu wel dat dat in de toekomst gewoon goed blijft. Omdat die gesprekken nu dusdanig goed zijn geweest en met elkaar om tafel. Ja, nee, klopt. Je weet elkaar te vinden en iedereen zit er met dezelfde intentie. Dat pad open houden voor Schamen-Duiveland. En dat is gelukt, dus dat houden we vast. In september zitten de organisaties opnieuw met elkaar om tafel en moet er een knoop doorgehakt worden over welke definitieve oplossing er voor dit fietspad komt. Daarmee is het fietspad in ieder geval voor de komende jaren gered. Wethouder Jon Herselman van de gemeente Capelle moet tekst en uitleg geven over het reclamespotje waarin hij speelt. In de reclame prijst de wethouder een voedingssupplement aan. De oppositiepartij Gemeentebelang vraagt zich af waarom Herselman alleen toestemming daarvoor heeft gevraagd aan het college van burgemeester en wethouders en niet aan de raad. En daarnaast vindt de partij dat het spotje de indruk kan wekken dat de gemeente Capelle de vitaminepillen aanbeveelt. De provincie gaat na protesten van de gemeente Schouwen-Duiveland nog een keer kijken naar de mogelijkheid om de populaire rechtstreekse bus tussen Zierikzee en Rotterdam in stand te houden. De provincie wil de bus straks maar tot Oude Tongen laten rijden, omdat passagiers daar kunnen overstappen op een andere bestaande snelle bus naar Rotterdam. Het is een goedkopere oplossing. Maar volgens Schouwen-Duiveland levert de overstap een kwartier extra reistijd op. Woensdag kwam Nederland een beetje bij van de zware storm die de dag ervoor over het land raasde. Terwijl het dus in grote delen van het land alle hens aan dek was door deze zomerstorm, bleef het in Zeeland wonder boven wonder toch rustig. Is de balans die na de storm wordt opgemaakt. Hier gebeurde in Zeeland wel wat kleine incidenten, vooral in de kustgebieden. Parasols waaiden om, tenten stortten in, de Westerschelde-ferry lag een aantal uur uit de vaart en hier en daar viel een boom om, zoals hier in Koudekerke. Maar een echte storm werd het niet in Zeeland. De mosselen worden dit seizoen een stuk duurder. Waarschijnlijk gaat de prijs met 15% omhoog. En dat komt omdat er veel minder mosselen zijn opgevist dan andere jaren. Dat bleek deze week bij de start van het seizoen. De eer was dit jaar aan de Ierseke 19 om de eerste mosselen van het seizoen op te halen. Laten we er een zonnige dag van maken. Veel media-aandacht, vooral uit België. En die zagen allemaal dat de eerste sleep werd aangeboden aan Jannes Brevet van toprestaurant Interscaldus in Kruiningen. Daarna moesten ze natuurlijk geproefd worden. Wat er ook geproefd werd, is iets nieuws. De loaded mossel. Een borrelhapje van mossel gevuld met gekruide rijst dat de jeugd moet aanspreken. Wat we zien is dat de meeste consumenten van mosselen zijn toch de mensen van 50 jaar en ouder. En de jongeren zijn blijkbaar lastiger te bereiken, dus dat moeten we via nieuwe wegen doen. En die loaded mossel, is daar de juiste manier voor? Nou, het is gewoon een manier. Vorig jaar hadden we ook de mosselburger, dat is een ander concept. En misschien zijn er nog wel meer te bedenken de komende jaren. En we moeten creatief blijven. De loaded mossel is vanaf volgende week te koop. Minder mosselen dit jaar en ook fors minder appels. Dat komt door een beestje, de appelbloesemkever. Die vreet de knoppen op waar de appels uitkomen. En de kever heeft ervoor gezorgd dat 20% van de Zeeuwse appeloogst verloren is gegaan. Ik heb echt bomen die behoorlijk leeg hangen en ik heb ook appels die er nog wel gekomen zijn, maar toch wat beschadigd zijn met het bloemetje door dat kevertje. En dat is nu een heel raar plat appeltje, dat heb ik eigenlijk nog nooit gehad. En ik dacht eerst dat het wat anders was, maar dat komt ook daardoor. De appelbloesemkever kon bestreden worden met het middel Raptol. Maar dat mag dit jaar niet meer, omdat het gevaarlijk is voor bijen en hommels. Toch denkt Van der Bossen dat er nog een reden is voor het verbod. Ik denk dat het een andere oorzaak heeft. Wij zijn een hele kleine teelt in Nederland met de appels. Dus als er een nieuw middel toegelaten moet worden, is dat gewoon voor de fabrikant weinig interessant. Erg duur en dan blijft dat liggen. En Nederland is ook gewoon een moeilijk land. In het buitenland mag het bestrijdingsmiddel namelijk nog wel worden gebruikt. Als wij gemiddeld steeds een halve oogst hebben en in het buitenland hebben ze wel volle oogsten, omdat die wel alle middels zijn die of kunnen gebruiken die er zijn, dan is dat natuurlijk onze concurrentiepositie tast dat behoorlijk aan. Ik ben niet boos hoor, maar om agrariër te zijn, dan zit je in Nederland in ieder geval niet in het beste land. Dat kunnen we wel even stellen, ja. En dat frustreert wel eens. De GGD Zeeland zoekt ongeveer 100 nieuwe medewerkers om herhaalprikken tegen corona te geven komende herfst.
Minister Kuipers heeft aangekondigd dat in oktober 60-plussers, zorgmedewerkers en ook mensen in risicogroepen weer een coronavaccin kunnen krijgen. In Zeeland was net alles afgebouwd, maar nu gaat de GGD weer priklocaties openen in Goes, Terneuzen, Zierikzee, Tolen en één in de buurt van Middelburg of Vlissingen. 1500 kilo coke, de grootste drugsvangst van het jaar, werd deze week onderschept in de Vlissingse haven. Maar hoe lang nog is Zeeland een hotspot voor drugscriminelen, nu er vanaf deze week 25 man zeehavenpolitie aan de slag zijn? Met het aansnijden van een taart en de onthulling van een nieuw bord is de zeehavenpolitie nu echt van start gegaan. Reden voor een bescheiden feestje, samen met betrokken partijen zoals het Openbaar Ministerie, de douane, marechaussee en havenbedrijven. Maar toch kan de vlag nog niet helemaal uit, want de capaciteit van het zeehaventeam zou eigenlijk nog groter moeten zijn om echt het verschil te kunnen maken. Dan zit je toch wel op een 50, 55 mensen wat noodzakelijk zou zijn. Het zou mooi zijn als we nog wat meer mensen zouden hebben. Maar het begin is er dus. Het team bestaat uit mensen met verschillende disciplines. Daar zitten mensen die een opsporingsachtergrond hebben, dus rechercheurs. Mensen die in het blauw zitten, dus echt herkenbare politiemensen. Mensen die een intel-achtergrond hebben, dus met name informatiegericht zijn. En daarbovenop nog een leiding. Door het zeehavenpolitieteam wordt de zichtbaarheid in het havengebied groter en moet cocaïnesmokkel gefrustreerd worden. Daarbij wordt nauw samengewerkt met andere partijen. De douane die neemt het in beslag dan op een gegeven moment. Maar ja, wie brengt het binnen? Echt het opsporingsonderzoek, dat komt dan bij de politie te liggen. En natuurlijk doen we dat in onderling overleg met elkaar. Maar de politie is daar verantwoordelijk voor. Dus de verdachten op te sporen en te kijken of we ook in de toekomst kunnen voorkomen dat die cocaïne hier binnenkomt. Dit jaar werden tot nu toe 31 vermoedelijke uithalers aangehouden in de havens van Vlissingen. En is minstens 3000 kilo cocaïne onderschept. De vraag is of Vlissingen de laatste tijd populair is onder drugsmokkelaars of dat er meer aan het licht komt door de grotere capaciteit. Ja, dat is lastig te zeggen. We zijn ook met een onderzoek bezig, samen ook met andere gebieden, om te kijken of er ook verschuivingseffecten zijn. Dus ik kan daar nog niet heel veel over zeggen. We zien wel dat we meer kilo's hebben gepakt de laatste tijd. Het RIVM heeft nieuw onderzoek gedaan naar de PFAS-vervuiling in de Westerschelde. En daaruit blijkt dat Nederlanders met name door het eten van vis worden blootgesteld aan grote hoeveelheden PFAS. PFAS kan op lange termijn gezondheidsschade opleveren. En toch adviseert het RIVM om nog wel 1 keer per week vis te eten, vanwege de belangrijke voedingsstoffen. Hogeschool Zeeland, de HZ, krijgt ruim 6 miljoen euro van het Rijk. Het geld is bedoeld om te voorkomen dat hbo-opleidingen in krimpregio's moeten sluiten door dalende studentenaantallen. Vooral onderwijs, techniek en landbouwopleidingen krijgen extra steun, omdat de minister dus wil voorkomen dat deze opleidingen verdwijnen. De zuidelijke brug van de Nieuwe Sluis in Terneuzen is donderdag voor het eerst geopend. Zo snel als in dit filmpje ging het niet. In werkelijkheid duurde het 3 uur. Door de brug te openen kon hij verder worden afgesteld. Het is de bedoeling dat het wegverkeer deze zomer nog over de zuidelijke brug kan rijden, zodat de tijdelijke brug die nu over de sluis ligt weggehaald kan worden. Jongeren onder de 18 komen in Zeeland te makkelijk aan sigaretten of vapes, stellen medewerkers van het Goese preventieteam 101. Sigaretten en vapes mogen eigenlijk helemaal niet verkocht worden aan jongeren onder de 18. Maar in Zeeland wordt volgens het preventieteam veel minder gecontroleerd op leeftijd dan in de rest van het land. In Zeeland rookt bijna 1 op de 5 jongeren en dat is hoger dan in de rest van het land. Ik vind het gewoon een lekker rustmomentje van de dag en tijdens de pauzes vind ik het ook wel lekker. Soms is het gewoon even lekker om even een sigaretje op te steken omdat het gewoon even rust geeft. Dat het aantal Zeeuwse jongeren dat rookt hoger is dan het landelijk gemiddelde, vinden de jongeren helemaal niet zo gek. Volgens hen is het heel makkelijk om aan sigaretten en vapes te komen. Ja, ze controleren we natuurlijk wel op ID's, maar ik heb wel gewoon mensen die ik ken die dat gewoon voor me kopen. Vrienden van mij zijn gewoon 18, dus die kunnen het zo halen. Maar zelf krijg ik het niet mee bij de supermarkt meestal. Als je bijvoorbeeld vraagt aan iemand of hij even een pakje kan halen en je staat een beetje dicht bij de winkel, dan doen ze er eigenlijk helemaal niet zo heel veel aan. Op die vriendendienst wordt te weinig gecontroleerd, vinden de preventiemedewerkers van het Goese 101. Toch is er volgens hen meer aan de hand. 1 op de 3 ouders die maakt daar afspraken over met hun kind. En dat is natuurlijk heel weinig. En daarnaast denk ik dat het hele stuk rondom handhaving, dat ook echt wel een probleem is.
Dat je ziet in de Randstad dat het vrij moeilijk is om dat soort dingen te krijgen. Dus veel controle. En dat is hier niet. Heel veel mensen die vapen eigenlijk ook heel veel meer dan roken. Want ja, dat is natuurlijk gewoon heel populair geworden natuurlijk met al die smaakjes die natuurlijk heel aantrekkelijk zijn voor al die jongeren. Dus. Om dat minder aantrekkelijk te maken, wordt er op basisscholen en middelbare scholen veel voorlichting gegeven. Maar volgens Leonard van Molenbroek van de CSW in Middelburg kan er nog meer gedaan worden. Kunnen we niet een Zeeuws beleid of iets dergelijks hebben, waarin we echt actief op zoek gaan naar ontmoedigingsbeleid ten aanzien van roken? Want toen ik het las in de media dat in Zeeland aanmerkelijk meer werd gerookt door jongeren tussen 12 en de 16, denk ik, hoezo? Hoe kan dit? Hoe kan het dat landelijk gezien een trend is waar het roken wat terug lijkt te gaan? En wij gaan tegen de stroom in. Nu vind ik dat niet zo erg als Zeeuw, maar in dit geval wel. Dat we dus eigenlijk tegen de stroom in gaan, we gaan meer roken. En daar baal ik ook echt al van. Zeeuwse vissers mogen volgend jaar veel minder tong gaan vangen. Dat adviseert de Internationale Raad voor Onderzoek der Zee. Er wordt een vermindering voorgesteld van maar liefst 61%, wat volgens visser Klaas-Hendrik Marijs desastreus is. Meestal ik met 15%, 10%, nou 60%. Dat is meer dan de helft van je tongkwantum mee kwijt. Dan moet ik ervan zeggen, het staat nergens op. Tong is samen met schol de belangrijkste vissoort voor de Zeeuwse vissers. De sector verwacht dan ook moeilijke tijden. Dan gaan we minder verdienen en minder besommen. En dan de tongprijzen, de huurprijzen van de tong gaan omhoog. Dat is wel gewoon voor ons slechter. Eind van het jaar bepaalt de Europese Raad van Visserijministers wat de daadwerkelijke quota gaan worden. En Middelburg en de NS zijn het eens geworden over de restauratie van het treinstation in Middelburg. Dat stamt uit 1872 en heeft te maken met achterstallig onderhoud. Er was discussie over de fundering. De gemeente Middelburg wilde de oude fundering behouden. De NS wilde een modernere oplossing om scheuren en verzakkingen in de toekomst te voorkomen. Er is nu een compromis. Er komt een nieuwe fundering over de historische grondvesten. Eind dit jaar moet het definitieve restauratieplan klaar zijn voor het hele gebouw. En tot zover dit weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Zometeen weer het actuele nieuws van deze zaterdag. Nog een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.